Dames en heren, welkom op onze tweede gezamenlijk concert van de Maastrichter Fanfare Sint-Joseph en de Mixed Harmony Maastricht. Dat zijn onder leiding van onze gezamenlijke dirigent Maurice Dubslav. En ik hoop dat je vanavond van onze muziek mag genieten. Ik geef nu woord aan Judith. Ja, goedenavond ook namens Mixed Harmony Maastricht. Van harte welkom. Hopelijk dat het weer een leuke avontuur voor u en voor ons samen om voor u te musiceren. Wij gaan wellicht er weinig woorden aan vuil maken, maar gewoon voor muziek maken. En geven we de leiding voor het programma te presenteren weer over aan Stan Ras. Die zal de avond voor u weer verduidelijken en een invulling geven. Bij deze Stan en bedankt, fijne avond. Hallo allemaal, welkom. Fantastische avond met twee orkesten, twee fanfares, een harmonie. Hartstikke goed. Mixed Harmony en de Maastrichter Fanfare Sint-Joseph. En de drumband van de Maastrichter Fanfare Sint-Joseph. Onder leiding van Andy Bleus. Hij klopt, hè? Bleus. Ja, blues, of niet? Oké, we gaan eerst luisteren naar de fanfare. En de Sint-Joseph bestaat al sinds 1924. Het is echt een gezelligheidsvereniging, heeft een hoog familiewaarde. En ik geloof dat ze als enige, nog bijna als enige zelfstandige fanfare zijn van de binnenstad van Maastricht. Gaan we luisteren naar het eerste deel. Oké, onder leiding van Maurice Dubslav.
Gang Team van Henry Mancini uit 1959. We gaan nu luisteren naar een compilatie van televisie, muziek, series. Onder andere van Miami Vice, The Muppet Show en The A-Team.
Night Show gaan wij naar The King, oftewel Elvis Presley, met You're the Devil in Disguise. En dan nu naar een iets pittiger thema, serie uit de beginjaren van deze eeuw, Sex and the City.
En dan nu Movie Spectaculars. Dus een mengeling van filmmuziek met verschillende thema's uit de films. Onder andere Ghostbusters, Oh Pretty Woman en An Officer and a Gentleman. Veel plezier.
deze muziek vanavond niet ontbreken, deze filmmuziek. Je kent ze allemaal wel van From Russia With Love, You Only Live Twice, Goldfinger en natuurlijk het bekende openingstune van natuurlijk de Bond-films. The Best of Bond.
intermezzo waarin de muzici van de Mixed Harmony zit vroeger bij Sint-Joseph. En tijdens het intermezzo kunt u luisteren naar de drumband onder leiding van Andy wederom en ze spelen Long John.